de lof weer eens vleeg. Maar het moeske hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Skiermon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Naai de door. Het is al jongtijd. Het is al jongtijd als Beer Boeloe lekker zit te lezen in zijn luie stoel bij de kachel. En de drie beren zitten met haar rollen bij de tafel. Heer, zei de eerste beer. Harkers, daar bij de deur. Hokkerloot is dat? Ja, zei de tweede. Het lijkt het wel een... Babbelt er voor hem uit. Huningsnutje en Jannie de Poes jaren het net. Ze lezen diep te sliepen. Heer, wat is dat voor een loot? Heer, waar is er bij de deur? Wat is te steuren? Oh, ik heb mijn sliephut nodig. Beer Boeloe gaat naar de deur. Wat denkst dat is dit? Tonke? Nou ja, kom er dan hek maar in. Maar nou wil ik wel graag even rechtig zitten met mijn mooie en spannende boek. Hij is likwijls nog net waarom in de kamer af. Nou die hem dogsdwaarde binnen en een drukte van belang hebben, kan ik wel even de peesje. Dat moet er gebeuren, hè? Jannie rent naar de deur. Tja, nou dat kan wel zo wezen, maar ik kan dadelijk net weer op een del, ja? Hoe moet ik mijn mooie boek eens uitlezen? Prottelt Beer Boeloe lelijk. Nou tik eens maar uit. Ik wil er nou uit en het zou ik net best wezen als ik het hier in een huis dier wil. Daar had Jannie gelijk aan. Want er is niet wat zo stjongt als kottep is. Beer Boeloe zit weer in zijn lekkere stoel. Maar echt restig zit is er net meer bij. Ik ben hier al uit mijn verhaal. En dat alleen maar door die kat. Zo maakt er nog maar eens zo mooi te lezen. Ja, baas. En van al dat gepraat over pissen en poepen. Wil ik dadelijk. Ik wil even eruit. Krijg je echt zo'n gevoel als maar even het huisje? Nou, dan maar gauw erin. En mooi maar wesje.